De nieuwe squalle is een fusiesqualle. Het komt erop deel dat de Montessori-squalle van de wijk Bilgaard naar de Vrijheidswijk verhuizen is. Nevens onderwijskoepel Proloog om een betere spreiding van squallen door de stad te krijgen. Maar het Sint-aspect speelt vanzelfs ook mee. Want Proloog zit in financieel zwier waar. Hoe dan ook, het is voor alle blutsenen een aparte eerste squaldag. Had er zin hoor? Ja, hij heeft er wel zin aan. En ik was er ook aan toe hoor. Heb je er wel zin in weer naar school? Ja, ik heb ook nog een piepiraatliedje. Piepiraat, piepiraat, Schiphol. Is dit een hele spannende dag voor Mem? Ja, wel een beetje, ja. De eerste dag naar de echte squallen. Ja. Dit is de eerste keer dat ze naar een echte squallen gaan. En Montessori is natuurlijk ook wel iets spannend. Maar daar houden we wel echt voor kozen. Dat Montessori, dan waren we Finlands goed en de kinderen deden dat goed. Dus, maar we zouden dan voor een andere school kiezen. Maar je moet er nou wel 2 kilometer verder fietsen. Nou, dat is niet zo erg, want dat is al te doen. De nieuwe Montessori-squalle is 30 leerlingen kwijtrekken. Vooral omdat gewoon ouders vinden dat het squalgebouw te 4 voet is van haar huis.